Ja, ik heb sinds kort dus een album uitgebracht wat Stap voor Stap heet. En dat is een dubbel CD gelijk geworden. Het heeft 8 jaar geduurd. Super lang. En ja, het wordt ook wel tijd voor een album. Ik heb 16 singles uitgebracht. En dan moet er een keer een album komen. En dat is dan nu gebeurd. En ik heb zelf liedjes mogen meeschrijven aan het album. De kroeg is en thuis. Noorderwind. Dicht bij jou. Dromen. Dat zijn allemaal liedjes waar ik zelf aan meegeschreven heb. En daar ben ik wel blij mee. Dat kan je nu echt een keer op een album laten horen wat je nog meer kan. Zodat het meeschrijven en echt andere liedjes. Bijvoorbeeld De kroeg is thuis is ook weer een ballad. En Dicht bij jou ook. En dan Hou van mij. Er staan ook, het wordt half om half ballads en dansbare muziek. Ja, mijn idee was altijd, als je een single uitbrengt, dan heb je volop aandacht op een single. En breng je een album uit, dan kijken ze op iTunes van, oh, dat zijn leuke liedjes. En dan nemen we alleen die 3 liedjes kopen we bijvoorbeeld. En dat was mijn gevoel altijd, maar heb ik verkeerd gedacht. Iedereen koopt nu gewoon het album en hij kwam even op nummer 11 binnen in de top 100, in de album top 100. Dus ja, dat zegt voor mij genoeg dat het album goed aanslaat, gelukkig. En ik merk nu dat de mensen zeggen van, we hebben eindelijk eens een CD waar al je liedjes op staan. Dat we niet steeds een singeltje hoeven te wisselen. Dus goede reacties. Ja, een bom bijvoorbeeld, dat is nu 2,4 miljoen keer bekeken. En ja, ze staan allemaal een beetje rond de miljoenen. En Stap voor Stap ook, die wordt 100.000 keer per maand bekeken. En dat, ja, volgens mij voor een Hollandstalige zanger is dat enorm veel. Ik wil steeds meer ballads gaan maken. Maar daarvoor heb ik natuurlijk wel albums nodig. Als je steeds maar met een ballad uitkomt op single, dat gaat voor mij nu nog niet werken. Maar als ik ouder word, dan wil ik wel steeds meer ballads gaan zingen. Zeker weten. Ja, ik heb een plaatcontract mogen tekenen bij Jan Smit. En die zijn natuurlijk wel van, je hebt zoveel liedjes uitgebracht. En er is echt vraag naar van, je moet een album maken, weet je wel. Het is ook een visitekaartje voor jezelf. En daar heb ik natuurlijk naar geluisterd. Jan Smit is natuurlijk een groot voorbeeld, denk ik, voor iedereen. En iemand die alles heeft meegemaakt. Dus zijn advies heb ik aangenomen en een album gemaakt. En tot op de dag van vandaag geen spijt van gehad.